Vlak hier voor ons linkerkant Stadhuis Terneuzen en rechts nogmaals de vermelding daar 75 jaar vrijheid. Een zicht op de Westerschelde hier. Laagtij momenteel. Maar zoals je kan zien, er is praktisch niemand. Je hebt hier wel wat het verkeer aan de rechterkant, maar anders, ik zeg, geen enkele persoon voor daguitstap hier. Het is totaal verlaten. Hier aan de dijk is er zo'n horecazaak met zicht op de Westerschelde, maar ook wel niet te veel mensen zie ik hier. Ja, het is open, maar blijkbaar, zoals je ziet. Vooral ondertussen aankomst Jachthaven, altijd een mooi plaatje hier. Dus mooi weer, maar ik zeg nogmaals, je bent hier totaal alleen. Hier heb je wat volk van mensen die even op de pier gaan wandelen, dus op de uitkijkpost voor de vrachtschepen te zien. Momenteel is er wel niet veel te zien hier. Het is natuurlijk wel altijd leuk voor de wandeling. Vanaf hier aankomst op de uitkijkpost om de vrachtschepen te kunnen zien. Ja, hier vroeger was er in het midden een bord, maar die is er niet meer. Wegens vandalisme met een kaart met uitleg van de Westerschelde hier. En dus hier heb je dus het bekende uitkijkpost. Dus ook het panoramisch zicht op Terneuzen. En ook nogmaals de jachthaven. Ja, het is mooi weer, maar wel een beetje bewolkt. Dus hier heb je ook de borden met diverse uitleg, maar zoals ik al verteld heb, dat was hier allemaal mooi geplaatst. Maar helaas, de vandalisme heeft het gebracht tot dit resultaat. Borden die er niet meer zijn en zo verder. Maar bon, de uitkijkpost blijft natuurlijk wel leuk. Daar heb je zicht op Douw, industrie en zo verder hier richting van de Noordzee. Richting Vlissingen of eventueel de linkerkant het kanaal Terneuzen-Gent. De andere kant is natuurlijk bereikbaar via de Westerschelde-tunnel.
Voilà, even dichter bij het water hier. Dus ja, er is feitelijk wel weinig belangstelling. Als je nu ziet, het is zomer. Je ziet hier amper mensen. Het is eigenlijk feitelijk ook niet normaal. Maar ik zet hier een pracht van een wandelroute. Veel ruimte om te wandelen, maar er is weinig motivatie hier ook om het te doen blijkbaar. Ik zie ook weinig fietsers, weinig wandelaars. Ja. Voor mij blijft het ook wel nog een leuke trip dicht bij huis, om toch even verse lucht te nemen. Ja, al is de lucht hier ook wel niet optimaal. Bon, het blijft toch wel een leuke plaats om even langs te wandelen. Zo, beste mensen, was een korte wandeling hier te Terneuzen. Een overview van het Terneuzen op vandaag, zomer 2020.